Pylgerliet met het wurdt en met de wurdt. Dit is onze 5e serie. En deze serie gaat over pilgerstocht, het normale christelijke leven. En in deze tweede episode zullen we gaan naar een Pylgerliet. Het is de 122ste psalm. En dat is een uitdrukking van ôfhinklikens en ook een oproep tot toewijding. We binnen onze eerste serie begonnen met de eerste psalm. En we zeggen en leerden dat dit een wijsheidspsalm weer, die werken met contrasten. Er binnen 2 soorten minsken en er binnen 2 wijzen als manieren waarop we leven kennen. En deze psalm is een pilgerlied en is een van de lieden van opgaan naar Jeruzalem, maar het is tegelijkertijd ook een wijsheidspsalm. En zoals we zien zullen is deze psalm ook een psalm van contrast en tegenstellingen. Laten we dan eerst deze psalm lezen en daarna zien welke wijsheid we hier uit helden kennen. En ik gebruik hier de oorzetting van Wimkes, de oude Friese oorzetting. Een beverslied van Salomo. Bij wanneer de Heere het huis net bouwt, om dag arbeidt je zijn bouwers daaraan. Bij wanneer de Heere de stad net wordt, om dag wekken te wachten. Het is om dag dat je met der Bestiet aangaan, lang opblijven en het breed van zwarig eten. Al lieksa jouwt het zijn beminde in een sleep. Sjedder, ben binnen een erfschip van de Heere, de vrucht van de skutte is een belening. Liek als pielken in de voest van een held, zo binnen de zwanen van de jonkheid. Lokzillig de man, die daar zijn koker mij volle had. Ja würde net beskammen, als ja mij de vijanden spreken in het moatte. Discussie van deze psalm. Vlok en seine. Het is vaak zo dat de structuur van een psalm het gaan let over de inhoud daarvan. En als we letten op de meeste Bijbels en Bibeloorzettingen, dan zullen we dat er na het tweede vers vaak een spaasje is, een onderbreking. En dat wijst erop dat deze psalm in 2 parten komt, 2 onderdelen. Laten we dan zien naar krije, wurden en thema's in elk van deze parten om te zien wat we daarover leren kennen, maar ook hoe die 2 delen dan in relatie met elkaar staan. En als we dat doen, dan zullen we in de eerste helft de woorden om dag als om een nacht en dat dit overheerst. En dit woord om een nacht als om dag is koppelen met zaken zoals wrotten en schreppen en drukdwaande wijze. In het eerste pad zullen we een climax parallelisme. Er binnen 2 zinsdelen die parallel binnen, maar het biedt ook een climax. Want in het Hebreeuws zullen we deze structuur. Zonder de segen van God is ons bouwen om een nacht. Zonder de segen van God is ons beschermen om een nacht. En dan om een nacht is het. Dus hier lijkt de climax en het accent. Zonder de segen van de Heere is alles wat we doen uiteindelijk om een nacht. In het tweede part zullen we een hele andere stemming met woorden van segen en belening. We zullen woorden zoals belening, jonkheid, geen schaamte en lokzillig. En deze woorden hebben alle jaren een positieve connotatie. Het gaat over de jaften, de levensjaften van God. In de eerste plek zullen we de situatie zonder de segen van God. In de tweede plek gaat het over de jaften van God
en de zegeningen van God. Laten we nou dan in tweede plaats gaan naar de betjutting van het eerste part. Het eerste deel leert ons dat als we buiten Gods wil werken, de resultaten net dwarsem wezen zullen of de test van de tijd net terugstaan zullen. Wils dwarseme zegeningen en bliuwende resultaten alleenig van hij te God komen. De eerste fundamentele realisatie moet dan wezen dat we alle jaren afhankelijk binnen van de segen van God in alles dat we dogge. De duisters uiten deze weerheid met de woorden: aan Gottes segen is alles gelegen. Als we ons duistere leven leiden laten door deze weerheid, dan zullen we nederig wezen in al ons hopen, ambities en plannen en bidden te Heere God, niet alleen nog om uw plannen en werk te zegenen, maar u te leiden dat al uw ambities en plannen in overeenstemming binnen met God zijn wil en met zijn plannen. Meer hierover in de aankomende sectie. Laten we nou letten op de betjutting van het tweede part. De uitdrukkings om dag, om een nacht en ijdelheid hebben vaak te doen met dingen die net bliuwend binnen. We zijn dat al. De materiële of zintuiglijke wêrde kan vlechtige lok beloven en bieden, maar de bliuwende tevredenheid en ware blijdens binnen ware jeften van God. Dat de resultaten van uw handen geen bliuwende zegeningen brengen, is in essentie een vlok. Wils de jeften van God broekt tot zijn glorie ware zegeningen binnen. Dat is in essentie het contrast tussen de twee delen in deze psalm, vlok en segen. Huizen zullen vervallen en steden kunnen vallen in de handen van de vijanden, maar als God us benjouwt, sterren uw namen net uit, maar lip je ze verder in het tijd, terug us nijtem. In uw westerse, moderne tijdrek hecht je wie vaak net volle wearde aan genealogieën. Maar in een protte tijden en culturen waren afstamming en nijtem als tieren waardevol beschouwen. Een protte predikanten gebruiken deze psalm als prekenskruwe voor brulloften, om het klamleid op Gods grutte jeften en zegeningen in ben en ben. Maar zodat we in de volgende lagen zien zullen, is er meer en binnen de gruttere zegeningen die God ons biedt. Nou eerst zullen we zien naar relatere schriftpassages die ons hetzelfde boodskip brengen. En hier wil ik zien naar de prediker. Ik heb hem al in kwart genoemd. En als we letten op het tweede hoofdstuk, dan zien we dit. Er is niet beter voor een mensje als eten en drinken en zelfs genietje van wat er beschrijft. Ik heb iensume dat dit uit Gods hand komt. Want waar kan eten en genietje zonder hem? Wat hem aansteekt, die jou ter wijsheid, verstaan en vreugde, maar die hem tjensteert, die liet er moedsam garje en bienwaar brengen, om het dan te gaan aan de man die hem aansteekt. En in het tweede hoofdstuk, ik heb merken dat al wat God dacht, voor altijd versteert. Geen een kan daaraan tadwaan en geen een kan daarvan adwaan. God had het zo gedaan dat ze ontzag voor hem hebben zonen. Dat is het woord van God. Als we tieren het werken en bouwen zonder God zegen, zal het werk uiteindelijk net staan blijven. Maar als we God zegen hebben en werken en bouwen neffens zijn wil, dan zal dit vertuten gaan. Nu komen we bij een tweede laag.
want dit is nog maar een begin van wat deze psalm ons te leren had. En ik neem dit uit pilgerperspectief. De titels van de psalmen, dat wil zeggen de titels die we in elke oorzetting vinden, binnen een part van Gods woord en een onderdeel van de inspireerde tekst. Daarom mogen we die net negeren. En de titel van deze psalm is een Pylgerliet, als eens een lied van de opgang, en het is van Salomo. Het is een lied voor onderwijs. En waar zal je heen? Omheeg. Het is een lied van de opgang. Hama'alot in het Hebreeuws. En waar zal je heen? Wat is die bestemming? Zoek waarom naar de introductie van deze serie. En daar hebben we gezien dat een van de wichtige onderdelen van de pilgertocht is de bestemming. Waar we heen gaan, daar gaat het om. En dat is de focus van onze reis. En dan weten we dat in deze pilgerlieten het aangaat op een stad van David en het huis van God. Dat als je onderwijs bent en je zongen over het bouwen van het huis, denken de mensen waarom naar het huis waar ze voortkomen en denken ze waarom naar het plak waar ze voortkomen en de bewaking daarvan? Nee, de focus is de stad van God en het huis van God. Daar gaan ze heen en daar willen je over zongen. En daarom moet dat echt de focus wezen van haar bedenken en haar peteer. En als je denken en zongen over het bouwen en het bewaren, dan denk je over het huis van God, de tempel en de stad van God. Om dat te bouwen en dat te bewaren en in stand te houden. En de Bijbel zegt ons ook, als we ons eerstens richten op het koninkrijk van God, dan zal hij ons ook alle dingen gaan die we van neder binnen. En we moeten ook bedenken dat kerkengebouwen en kerkenminsken en federaties van kerken, die zullen net altijd in bloeien bestaan. Maar God zijn koninkrijk en God zijn kerken over de hele wereld en de mensen die in de hemel binnen, dat zal voor eeuwig bestaan. Laat ons nou zien voor dit pilgerperspectief naar een paar Bijbelse teksten die hier aan relateren binnen. In de eerste plek willen we wijzen op het huis van David. Weet je nog dat koning David een huis bouwen wou voor de Heer? Hij heeft zijn eigen paleis een heel mooi huis bouwen laten, maar nu zit het te bedenken en hij schaamde hem dat de arken van God in een tent weer. En zodoende wilde graag, graag, een huis bouwen voor Heere God. En toen hij dat vertelde aan de profeet Nathan, toen zei hij, goed idee, doch dat nou maar. Maar de andere man moest hij weer naar David toe om te zeggen, nee, dat weer net goed. God heeft het mooie plan van David afgeweest en hij wil zeggen dat hij, God, een huis voor David bouwen zou. Maar dat zou ook het huis van God wezen en voor zijn koninkrijk. We lezen hier over in 2 Samuel het 7e hoofdstuk. Ik zal het zeggen in mijn eigen woorden. Zulst du, David, mij een huis bouwen? Heb ik dat wensen? Nee, ik zal voor die een huis bouwen. En na dien dag zal dien zoon mij een huis bouwen en ik zal zijn koninkrijk voor eeuwig bevestigen. Nou denk erom dat David aanbeet hier om een huis te bouwen van hout en van steen. Wils het huis van David dat God bouwen zou zijn familie weer en zijn dynastie. En dat zou voor eeuwig bestaan. En de zoon van David zou voor altijd regeren.
En wie weten dat Salomo net de uiteindelijke zoon van de vrede, de shalom, de prins van de vrede wezen zou. En wie weten ook dat de ware zoon van David, dat het beschreven is in Matthäus 1, het eerste vers, dat Jezus Christus weer. En Jezus zei, ik ben de ware tempel van God. En die gaat voor eeuwig staan. En alle keren die in hem leven en sterren, die zullen daar ook bijeren en die zullen ook voor eeuwig met God leven en met Jezus in zijn koninkrijk. Halleluja. Het tweede Bijbels voorbeeld heb ik gevonden in Genesis. In het midden van de week bieden we een sap social aan de mensen die in de omkring van uw kerken wonen. En ik dacht dan een lietse Bijbelstudie naar die tijd. En we zitten in het eerste boek van de Bijbel. En dat is vanzelfs Genesis. En toen we kwamen aan het eind van hoofdstuk 11, dan lezen we daar over de mensen van Babel, die voor haar zelfs een nammemeidje wonen en een stad en een toer bouwen, die ont in de hemel rekje zo. Maar God zegene haar plannen net en brutset aan. Maar direct daarna, in het 12e hoofdstuk, lezen we hoe God hemzelf een stad bouwen zou en zijn koninkrijk door Abraham. En dat Abraham zijn naam grutmeisje zou. In Babel zeiden ja, kom, let u een stad bouwen met een toer dat de spits van in de hemel rekt. En let u zelfs een namenmeisje. Daar hebben we het. Oors konden we eens versillerijdje de hele eerde oer. Toen kwam de Heere del om de stad en de toer die de meesten ben maken hieren te beschermen. En de Heere zei, Sjoch, ja binnen één volk en hebben alle jaren één taal. Wat ze nou dogge is nog maar een begin. Skilk zal haar niet meer onmogelijk wezen van alles dat ze van doel binnen. Kom, let us del komen en der haar taal betiezen, dat de ene de oren zijn taal niet meer verstaan kan. En zo verstruide de Heere haar derwij de hele eerde oer. En ja houden op met de stad te bouwen. Het wie alle jaren om een nacht, omdat de Heere haar een werk net zegenen, omdat ja haar een eigen stad bouwen wonen en haar een eigen toer om een naam voor haar zelfs te maken. Maar direct daarna, in het 12e hoofdstuk, de Heere zei tegen Abraham, geen uit die land, uit die familie en uit die heite huiswij naar het land dat ik die wezen zal. Ik zal een grut volk van die meidje en die zegen je en ik zal die een grutte namen jaan en do zult een zegen wezen. Zegen je zal ik die zegen het en die verwensket, die zal ik vervlokken. In die zullen zegenen worden alle geslachten op de hele aarde. En nog één voorbeeld, en dit gaat over de zonen van Abraham. Ismaël en Isaac. Sarah hier een vaststel voor haar man Abraham. En ze zei, ik ben tegen oud, ik kan geen bern meer krijgen, maar de Heere had tas zijn, dat je een zoon haar zoest. Nou heb ik dit idee. Ik zal die mijn slaaf Jan, Hagar, en du kannst haar mijn bed nemen, zodat ja een zoon van die krijgt, en dan jou ik die zoon aan die, en zo kan God die dag zegen je, en zal zijn tasseizing uitkomen. En dat dienen ze. En Hagar die kregen een zoon, Ismaël. Maar dat hier net de zegen van de Heere. Dat wie menselijk werk, dat boeten God zegen omgeven, omdat je net leven kunnen in de onmogelijke beloften die God haar joen hier. Nee, Sarah zou de man wezen en door haar zoon zou God zijn koninkrijk voor altijd bouwen. Want zo staat het beschreven door de apostel Paulus,
Net de ben dy't op natuurlijke wijze te word komen binnen de ware ben van God, maar de ben dy't haar bestaan aan Gods belofte te danken hebben. Tellen mij als zijn afstammelingen. Want het woord van de belofte wie zo. Om dezezelfde tijd heen zal ik komen en dan zal Sarah een zoon hebben. We hebben nu schon die 2 lagen in deze psalm. En ik hoe God werkt terug de geschiedenis heen. En ik heb ook een paar voorbeelden van uw eigen leven en wat we geleerd hebben in uw eigen leven. Maar dat wil ik in het tweede part doen. Want deze episode zou te lang worden en daarom stop ik de hier mee en in het tweede deel zullen we nog kort ingaan op het tweede laag en daarna besluiten wij nog een derde laag. En 2 slotzinnen van de psalm wat we nog net echt naar schoen hebben. Ontjen in het tweede part van deze tweede episode van de 5e serie. So the Lord will surround his people, and the scepter of wicked men shall not remain.